Halsbrekkende capriolen om medailles te winnen of om mensen te helpen. Dat, Joen, om deze tafel, want Petra Wind die wringt haar in alle bochten om familie van vluchtelingen op te sporen in het boetenloon. Gerben Wiersma is de succesvolle bondscoach van de turnvrouwen. Zij plaatsen haar verrassend voor de Olympische Spelen. En dat is heel mooi. Ja, goh Joen, dit is Bient. Op de dag dat het miljoenste bandje in Nederland opvleuren waard, toch Cliniclowns. Zet even die deur open. Ja, die deur moet even open. Hoi, Hoi, ik ben Sazoo. en ik ben Piek. Mooie naam. Dankjewel. Ja, het mooie van het werk is dat het Gindai is hetzelfde. Elke dag brengt weer iets oors. Ja. Het hele mooie is dat wij eigenlijk iets komen brengen, maar dat wij tegelijk ook iets krijgen. Beelden van de Cliniclowns vanmiddag in Drachten, Nijs-Smellingen. Ria, Lassage, het heeft toch altijd net wel wat dubbels, hè? Dus juist een heel soort vreugde. Dus juist toch een band die heel ziek binnen. Dat doet je altijd met denk ik. Eigenlijk is het Joep, hè? Ja. Als Cliniclown. Wat moet er gebeuren voor Joep? Hoe had je Joep hieten? Ja, Joep die zet zijn neus op en heeft een ander kostuum aan. Maar heeft hij bij die? Oh, ja, ik heb het bij me, maar ze hebben mijn tas meegenomen. Oh, oké, ik denk de Hestien. Oh, dat gaat toch goed. Nou ja, dat is ook Maar we denken hem er wel reed bij. Dan is het Joep. Ja. Ja, nou even gewoon als Ria. Ja. We zeggen hier krijg je in Nijs-Smellingen. Dat wie net de miljoenste, hè? Nee. Dat was vandaag in Utrecht, in het Wilhelmina Kinderziekenhuis. Ja. Maar in elk ziekenhuis waar vandaag clowns speelden, daar is aandacht aan besteed. Door een oorkonde uit te reiken en taart. Ja, want hoe lang doet je dit al? Ik doe het al 15 jaar. Zo. Ja. En in Friesland of ik de boeten? Hoe werkt dat? Ik ben begonnen in Brabant en 13 jaar geleden verhuisd naar Friesland. Dus vanaf toen in het noorden van het land. Meestal, ja. Ja, en deze Cliniclown die kist al, hè? Ja, dat zijn 2 maatjes van mij. Dus, en ik heb ook heel lang in Drachten gespeeld, dus ik ken de afdeling daar wel. Ja. Neem je hem dat zo? Spelen? Is dat de term? Ja, het is niet werken, het is spelen. Maar het is wel werk, toch? Het is wel werk, ja. Het is gewoon een vak, het is een betaalde baan. Dus de Cliniclown zijn. Ja. Het is mooi dat het is, alleen hoop je dat je bent... je hem eigenlijk nooit zien zult. Ja, misschien op televisie, maar net in het echt. Ik ben toen zit met hem, Gerben. In die turn, vooral het zag je ook wel vaker, of niet bij sporters, dat die nog wat doorgaan van een goede doel. En protosporters zijn verbonden aan een goed doel bijvoorbeeld. En wat wel een aantal keren voorkomt, is dat mensen mij een bepaalde wens. Ben mijn bepaalde wens, die wil dan bijvoorbeeld Celine van Gender een keertje zien. Of die wil een keer bij een trainingsstage wezen. En die komen dan in de turnhal en dan doen we een bepaald programma met hun. Ja. Dat is mooi om te doen. Is het ook wel zwier? Dat je denkt, natuurlijk is het zwier vooral als het hele vervelende verhalen binnen. Hè. Als iemand echt, als het een laatste wens is, dat is heel wat oors. Iemand die een wens had. En, maar ik moet zeggen dat die vrouw die daar echt gewoon supergoed mee omgaan kunnen. Hè. Dat ze dus echt die kant van het leven kennen. Dat net alleen nog maar een turnhal is, West in Bist, maar echt dat is meer bierenkist dan alleen maar een oefening om dan op de balken bijvoorbeeld. Ja, want Ria, die collega, die zou krijgen van het is eigenlijk echt heel mooi, want je jou wat en je krijgt wat waarom. Maar ik kan me ook vaststellen dat het heel zwier wezen kan. Hoe zit dat? Ja, dat kan gebeuren. Als jij heel lang voor hetzelfde kindje speelt wat toch komt te overlijden, dan hakt dat er wel in inderdaad. Maar we komen op zoveel plekken en niet alleen in het ziekenhuis. We komen echt ook op speciaal scholen, speciaal onderwijs. En het college hebben we ook bij de Cliniclowns. Daar komen kinderen met hun gezin naartoe. Dus ja, we zien ook zoveel mooie dingen gebeuren. Daar krijg je ook zoveel energie van. En dan zie je ook dat het iets brengt. En inderdaad, daar krijg je iets van terug. Ja. Dus het is niet alleen de heftige dingen die we tegenkomen. Maar binnen is er een bandje wat eigenlijk altijd bij die nog in de holle speelt. Ja. Goed of min,
Heeft die... Ja, ik heb heel lang in Meppel voor een meisje gespeeld. Hoe heette ze? Brit. En ik denk wel 2 jaar lang, want dan, op een gegeven moment zijn ze uitbehandeld, maar dan moeten ze nog terugkomen voor controle. En dan kwam ze altijd op de dag dat ik aan het spelen was. En op de allerlaatste dag dat ze daar voor controle moest komen, toen wilde ze met mij trouwen als clown. Oh, ja. Dus toen kwam ze in een bruidsjurk en bloemen en de hele verpleging erbij en zo. En ja, dat zijn dan gewoon de mooie dingen. En dan voor zo'n kind is het gewoon ook een leuke herinnering aan het ziekenhuis. En niet alleen maar de nare dingen. Ja, want is het goed met haar? Ja, ze is helemaal genezen. En heeft dan daarna ook nog contact met haar? Nee, met Brit niet meer inderdaad. Nee. Ja, hun leven gaat ook door natuurlijk. Hè. Dus, ja. Maar je bent dus al vanaf 93 is dit ondergong, hè? Maar de kliniek clowns, nou, daar had ik wel eens wat... Nou ja, dat werd ook wel eens lakere goed in. Hè? Sommige band vinden clowns dan wel heel erg eng. Ja. Maar als je onja een kist van wat het verloren, wat voor verloring het maken in het leven van bijvoorbeeld zieke band, kist dat onja? Nou ja, 90% weet ik niet wat het... ben ik daar niet mee bezig, want daar ben ik niet voor. Maar we krijgen soms ook wel eens dingen terug van ouders of van de verpleging. En dan het bezoek wat we hebben gebracht, dat loopt dan nog na. Dan, als we muziek hebben gemaakt of ze hebben een filmpje gemaakt en dat laten ze dan zien aan zo'n kind. Dan zien ze ook weer een ontspanning in het kind komen. En ze zijn dan even niet bezig met het ziek zijn. Nee. Dat is het belangrijkste voor ons, dat eventjes vergeten wordt. Nou, en op naar de nog 15 hier? Ja, zeker weten. Voor wat mij betreft wel. Oké, ja, nou mooi. Ja. Bedankt voor die verhaal. Succes. En, Bedankt. Ik hoop dat ze bij een heel soort band weer een glimlach ik ook. op het ogenblik is. Ja. Nou, dat lukt het wel. Dat slaagt het wel, denk ik. Ja, wij hebben dadelijk weer een Weromsjoch uit uw Rika Agie van Omroep Friesland. Dat doen we eigenlijk de hele week al. En dan kun je even op je digitale kanaal dat Weromsje in. En dit keer gaat het over sport, maar een soort historie. En nu hebben we ook een historisch sportmoment van Nederland. Want dit weekend weer turnzilver in Glasgow. Dat is het voetenwerk. Wisselspagaatsprong. Gelijk gecombineerd met de flikvlak met de hele draai. Perfect uitgevoerd. De combinatie levert ook weer bonuspunten op. Altijd een element dicht bij de balk. Zo staat het ook in de samenstellingseisen. Auerbach salto tot stand. En Sanne Wevers heeft hier een uitstekende WK-oefening neergezet. Geboren op 17 september 1991 in de stad Leeuwarden. De zilveren medaille bij dit wereldkampioenschap. Ongekend. Ja, prachtig. Sanne Wevers, maar zilver. We zijn een beetje verwend rekken, maar goud bij Epke. Maar dit is toch bijzonder, hè, Gerben? Ja, natuurlijk. Dat is hartstikke historisch. Hè? Dat gebeurt bijna nooit als we op zo'n wereldkampioenschap dit soort prestaties dorst. En een zilveren medaille op bolk, dat is de eerste. Ja. Dat is de bondscoach van die vrouwlies. En ik heb wel eens hem wel eens vertellen litten dat het net zo'n makkelijke vrouw is, die turnvrouw. Daar is de turners, die maakt eigenlijk het belangrijkste is, maar daar is ook een heel zwikje coaches eromheen. En daar is dan nou de man die al die kikkers een beetje in de kronen krijgen heeft. Ja, ze zeggen zoals women gymnastics, it's a snake pit. Ja, is dat zo? Een slangenkuil? Ja, en dat is... dat is nou gewoon historie. Hè? Dus dat hebben we achter ons lid. En dat gaat gewoon hartstikke goed. En coaches die denken volle meer in het belang van de sporter. En mijn taak is om die verbinding te krijgen met de coaches, maar ook met de clubs en met alle mensen die eromheen zitten. Want ik ben wel een heel bataljon om mensen mij natuurlijk om het echt goed te regelen. Ja, dat is knap. Dus een beetje een soort van slangenbezweerder in de slangenkoelen van de turnen. Nou, ik maak een les wat grapje van dat ik de premier Rutte ben zo nou en dan van het turnen. Ja, het is gewoon echt en vooral die ik nogal hierbij ook op. Nou ja, hè? Ja. Nee, en het is gewoon zo nou en dan gewoon water bij de wijn doen. Hè? Dus je krijgt net altijd alles vallen, want dan was het worst. En want wat ik het belangrijkste vind is dat iedereen wel een gedragen plan vindt. Ja. Nou, het is duidelijk dat het een team is. Dat kun je ik zie in een fragment, want wij vregen aan die van wat vond je nou het meest bijzondere? En toen heeft hij eigenlijk die hele zilveren plak net één keer neemt. Nou ja, als je het meest bijzondere, toen zei ik al van ja, eigenlijk kan ik net een bijzonder moment, net in je moment bedenken, want er binnen wel wat zien bij wijze van spreken. En toen nam ik het treien en we hadden nou één uitgekozen. Dat wie een heel bijzonder moment, wat ik zal me even inleiden. We winnen dat dus bij het team en de bedoeling wie daarom in ieder geval top 16 te helpen, heel graag top 12.
En het ging gewoon waanzinnig goed. En we hier maar aan de praat, net de bot bezig waren met die cijfers en met die tussenstanden. Want bij de nummer 8 in, als je bij de eerste 8 komt, dan ga je naar Dan ga je Rio. direct naar de Olympische Spelen daar. En op een bepaald moment, na het derde toestel, hè, bij Daamsteren door je de fjouwer, toen scoorde ik eruit. En dat was het eerste moment dat ik eens een keertje schreef naar boven te zeggen. Toen zei ik van bliksem, wist je een sekste? En, Dat wisten ze toch echt net ervoor? Nee, dat wist ik echt net. En toen dacht ik, ja, hoeveel punten hebben we nou eigenlijk? Waar stien we eigenlijk? Ik heb helemaal geen beeld van. Dus toen wachtte ik tot de fjouwerscores wien. Hè, doe mij de 4 turnen en ik wacht op de eerste fjouwer. Dan stien we 3 achter de nummer 8. En dat was dus het moment dat Lisa Top dus springen moest nog. En ik wist dat ze beter springen kon dan een van de orenfjouwer. En dan verwisselt dat cijfer. En dat was dus het meest spannende moment van die competitie. En dat is het filmpje wat we nou Ja, dat zien. kunnen we even zien. Ja, dus dan komt ze aan, dat ze haar sprong, dat ze daar, nou, ze landt, ze stiert. En, Kijk nou. en de ontlading daar natuurlijk. Want toen wist hij hem dus. Nou ja, dus nou weten we dat het een hele goede wedstrijd turnt. En nu weten we het dus. Hè. Nou sjuggen ze naar boven. En dat is juist, Uziniers verschoven van plakje 9 naar plakje 8. Er is niks vervelender dan joggen wijze van de wereld natuurlijk. Nee. Hè, dus dat 8e plakje, dat is waanzinnig. Ja, nou, dat is juist dus dat je hem ze alle bij elkaar krijgen. Hè? Nou, bijzonder voor die als boenscoach, denk ik. En wat ik ook jaren en begreep is dat nou, zeg maar die hoorn op het turngebied echt heel duidelijk waard. En dat hij wat meer te krijgen met het artistieke, hè? Maar het artistieke uitlezen en het zinlitten, het uitbeelden van de verhalen, zijn knipegers, een lach van die famkes. Ja, Klopt nou, dat is Of- net het leuke van deze prestatie is dat het een soort van schaakspel is. Waar een hele platte schaakstukken verantwoordelijk binnen voor een bepaald deel. Hè. Dus hel je één ding waar je dan wie het misschien wel net lukt. Dus ik verzwaar je daar echt maar een bepaald deel in. Dat stuk was nou bedoeld, dat is we gaan een choreograaf, Patrick Kiens. En die verzwaardigt dat soort delen. Hè. De artisticiteit, die komt uit de musicalwereld. Maar dat vond je ook belangrijk, dat heeft het erin gebracht. Ja, zeker. Hè. Die meesten, dat vinden wie meisjes al heel erg belangrijk. En dat is ook een filmpje met Lieke Ja, Wevers. zullen we eens even zien naar Lieke Wevers? Ik weet niet of daar loot onder zit, maar Ja. dat zien we wel. Ja, zit loot onder. Kunnen we wel even zien. Lieke Wevers. Let op haar expressie. Geniet van haar choreografie. Hier staat een volwassen vrouw. Aardebier, flikvlak, dubbel gehurkt. Staan. Goed zo, Lieke. Want staan naar acrobatiek is belangrijk. En dan 1, 2, 3, 4. Ja, nu gaat het goed. De viervoudige pirouette, enorm belangrijk element in haar oefening. Bravo, Lieke Wevers. Je hebt het beste laten zien hier in deze vloerfinale. Ja, omschrijf Stoot anders even wat wij net zeggen, maar Dovel. Ja, nou, laat ik het even makkelijk proberen uit te lezen. Doe eerst een muziekje opzetten en dan een paar series doen. Maar doe eerst hem ook opdragen aan het publiek. Hè. Dat is eigenlijk wat we de hele tijd zeggen. Dus performen. Hè. Dus echt opdragen. En dat zie je bijvoorbeeld echt fantastisch. En daar krijg je gewoon. Hoe verschilt dat dan? Ja, dat gaat om 10. Maar nogmaals, hè, dus het gaat om een verschil van een peert zien, dus wat we gaan maar noemen joggen. En die peert zien, dus die winst, die hele weten dat we heel netjes turnen bijvoorbeeld. Heel stabiel binnen. En dus heel artistiek binnen. Hè. Dus toch een bepaald programma te doen. Hè. Ze krijgen echt acteerlessen. Toch die acteerlessen te doen, ben ze in staat om correct iets extra's te brengen. Werd toch heel Nederland of heel de wereld eigenlijk nou naar u shirten. Wie gaat iets doen wat de rest net Een Amerikaanse coach zei dat Stoot het verloren heeft. Hè? Dat is toch de wraad verloren heeft. Ja, well, you guys changed the world. Hè? Dus nogmaals, het is een teamprestatie. Ja. We doen het meisje al. Ja. En ik mag me net op een dansvoordeel zetten, maar dat wil ik er al hellen. Maar hè, dus dat iemand oors. Ja. Maar ja, dat is dus inderdaad wel opvallend in de brand. Maar dan willen wij graag weten hoe vier het ging in. Hè? Ik bedoel, Epke, ja, die gong ook niet in de Olympisch goud. Zitten er een paar toppers tussen die dat heli kennen? Ja, nou, team? dus het leuke aan Sanne Wevers is bijvoorbeeld dat ze nog echt 3 elementen. Hè, het gaat om een optelsom van de moeilijkheid, en moeilijke elementen plus de netheid. En ze had nog 3 elementen net die, dus ze kan echt nog volle moeilijker turnen dan dat ze nou die had. Oké. Dus ja, daar zit wel groei. Nou, spannend. Ja. Daar wacht je op. Misschien kunnen wij wel, wel iets samen doen. Wij als clowns met de beweging. Ja, dat is zeker en, wel reden. en wij Reden neus op, ja. Ja, Ik weet ja. wel waarom dat erbij komt. We gaan dus naar Rio toe. We gaan wel eens een keertje zijn van het zou inderdaad misschien wel wezen als tussen de toestel trom marcheert, hè, op een bepaalde samba manier van toestel naar toestel. Ja. Ja, daar draait het om. Dus ik zelf keuze in de muziekwedstrijd doen zie. Ja, zeker. Is het Ja. leuk? En ja, Horst, het is natuurlijk belangrijk dat ze
het dragen. En dat Ja. lukt alleen nog maar wanneer ze het zelf ook Ja, zou precies. ervaren. Ja, Nou, succes dan man. kun je delen. Hè, met Hou je dat, publiek. hou dat erin, want wij Ja. houden van goud en Mooi. orenmedailles. Ja. Nog eens zin naar een documentaire over de snierwinter van 1979 of de landelijke intocht van Sinterklaas in Snits. Dat kan van deze week al op Waaromrop. Dat is het nieuwe digitale televisiearchief van Omroep Friesland. En wij verbind, dat is dan het leuke erom, wij maar dan ook een paar favorieten opziekje en Joet, stappen we ervoor het wet erop. Ik ben Joeke Kroeze en heb vanaf het begin al aan meewerken aan het Scootjesjournaal. En heb dan ik haast alles dienen in dat journaal wat je maar dwang kennen. En hier zorgen we bij de laatste tonnen dat alles zwerven een hele aparte manoeuvre maakt. Hij twijfelt tussen een stuurboord en bakboord. In de eerste jaren heb ik het wedstrijdverslag dienen. Siep Meijer heeft een hele orenslag genomen en hij profiteert ervan, want hij komt hier als tweede om de hege tonnen heen. Hij prikt hem correct Fatje Grondsma voor. Al die jaren volgen de omroepgetal op de radio. En voor televisie wie dat natuurlijk een prachtig evenement om te volgen. Om het Scootjesjournaal daadwerkelijk in beeld te brengen. Ik denk dat het gevoel wel weer van dat Scootjesjournaal, dat je het bij de provincie. Dat is een van de dingen die gewoon elke keer weer omkomt. En traditie. Het lijkt al je wat dubbel. Aan de ene kant maar dat de scootjes weer zo origineel mogelijk. Denk erbij aan de roefbetingering. Aan de andere kant zal de kampioenschap de skiers ingaan als het eerste dat met kunststof zou zield wordt. Op Zwager, dat was natuurlijk een van de gongmakkers in die tijd. Oké, alles aan! Alles aan! Hutten! In die periode heeft natuurlijk en het keertsen en de het Scootjesjournaal. Dan heeft op de dag van de PC, dan was het Scootjesjournaal wel eens een keer verscoot, want dan weer de finale van de PC nog ondergang. Nou, dan stiert de telefoon echt hartstikke reed gloeiend. Dan kon je al vernemen dat er verlet weer in de provincie om het te zien. Ja, wil je nou ook een omroepprogramma uit het verliezen? Waarom zien? Surf dan even naar waaromrop.frl. En morgen doeken wij in het archief op zoek naar de tocht der tochten. Daar is ik een heel soort toe te vertellen. Ja, stel je voor dat in de chaos van een oorlogssituatie je alles achter je litten matten en dat je eigenlijk net meer weet waar je familieleden binnen. Dat je je broer uit tegen verlien binnen of je zus of je huid of mem. Nou, allewaars die te moos, dan werkt Petra Wind als vrijwilliger bij het tracing team van de Derde Kruis in Ljouwert om mensen te helpen op ziek te gaan naar familieleden. Petra, welkom. Heeft Joet weer een dag op zitten? Joet net als een type spoorloos Dirk Bolt mensen gevonden, Nee, maar absoluut net. spietig genoeg. Krijg je nou een soort, zeker nou dat al die vluchtelingen hier vanuit Syrië komen, krijg je nou extra onvragen de laatste tijd? Nee, want de Syriërs zijn het algemeen aardig bewust van het feit dat er mobiele telefoons binnen en sociale media. Dus de Syriërs die krijgen we het algemeen net. Die hebben wel contact met hun familie? Die hebben het algemeen nog aardig contact met hun familie, ja. Opvallend. Ja, dat is heel apart, maar die binnen daar aardig in thuis. Ja, om waar draait het dan wel? Welke vluchtelingen? Nou, het zijn heel soort mensen, Ethiopië, Eritrea, Afghanistan, Guinea, dat soort... Hoe mag ik me dat vaststellen? Die komen dan, die binnen in hun loon en die willen vluchten. Waarom vluchten ze dan? Vanwege de misschien politieke vervolging? Of is het economisch? Hoe moet dat zien? Het is een verschillende redenen. Ze worden, homofilie is taboe daar. Daar kunnen ze verstenigd worden. Het feit dat ze uithuwelijkt worden en dat net willen. En dan smeren ze me, want dat is een onveilige situatie. Maar dan weet ze toch nog wel weer haar huid en mem nog, Wendy? Nou, vaak is het zo dat ze uit het huis vluchten, werd ze op dat stuit wenje. Maar ze hebben geen mogelijkheden tot contact. Nee. En echt exact adressen weten ze net, dat hebben ze direct net. Nee. Dus dan gaan ze heel rap voort. En dan komen ze in het zin die hun vertellen dat ze naar Europa komen kennen. Ja. En dan gaan ze naar Europa. Maar dan, als ze hier een beetje settled binnen en een beetje de rust voor hebben, beginnen ze nou te denken van, hey, verhip, hoe is het eigenlijk met mijn familie thuis? Ja. Nou, dooszieken ze dus op. Ze komen dan bij die. Zullen we eens even zien naar een beeld van een slaggenactie? Dat is net, dat is toch net bij Belutsenwest, maar dat zit op je website. Dat is wel heel mooi. Ja. Dit heeft te krijgen met een fragment wat afspeelt in België. Ik kan wel even zien.
Lawi John? John, سلام علیکم پدر جون. آریا کتاب نور بگیرم مادرت بچه. Ja, dit... Afghanistan. Ja. Haar zoon is dan hier. Ja, in België. Oh, oké. Ja. Nou, zeg maar op een dag als Joet, hè? Er komen de mensen bij die. Hoe kies me even niet kwart mooi nemen hoe het dan gaat? Hoe ze dan bij komen, wat die werk dan is? Ja, nou, de mensen die komen dus bij voor een opsporingsfysiek bij ons. Wij moeten informatie van die mensen inwinnen. Die informatie die gaat naar het hoofdkantoor in Den Haag. En daar sturen ze terug naar Genève en die stuurt het land van herkomst om. En dan gaan er lokale mensen dus op ziek naar de mensen die het zocht worden moeten. Ja, want dat doet je zelf dus net. Ook is net als een speurneus achter die computer denkt, nou, die wennen daar waar. Nee, wij sturen lokale mensen omdat die het land kennen en de situatie in het land kennen en de culturen daar kennen. En dat, ja, ze kennen de taal ook en dat is ook wel zo handig. Ja, dus nou, we zien er nou beelden van dat een van de wat is de halve rode maan, hè? Ja, dit is de halve rode maan. Dat is de zusterorganisatie in wezen van de Rode Kruis. En dit is echt hoe het gaat. Mensen gaan in een auto, op een fiets, op een brommer. Ze kloppen om, ze vregen de lokale bevolking op stritten. En op die manier gaan ze dus inderdaad te werk om te zien als ze de mensen achter Helly kennen die het zacht worden. En slaagt het dat? Want dat is natuurlijk het allerbelangrijkste. Heeft al een paar mooie succesverhalen? Ja, wij hebben de oude oren tot 2 jaar hebben wij een map online met positieve resultaten. Puur om jezelf een beetje te motiveren. Ja. Want het is gewoon een feit dat het meeste, dat slaagt het net. Heel veel mensen krijgen dus een negatief antwoord waarom. Maar de positieve antwoorden die er komen, die mogen wij zelf brengen. En dat is voor u toch altijd een feestje. Maar kun je een voorbeeld nemen van? Ja, wij hebben Skofke waarom hebben een vrouwtje gehad die weer op ziek nog haar benen. En wij hier wel het gevoel dat er een sterke zaak weer, maar het is altijd ouwacht. En waar zocht ze die? Dat weer in Eritrea iets dergelijks. Okay. Dus ik weet het net zeker, maar in elk geval op een gegeven moment kregen wij haar gegevens in een Europese database. En dat is dus een landelijk Europees netwerk. En toen kregen wij van Den Haag een brief waarom met het feit dat er een match weer in die Europese database en we een telefoonnummer kregen. En we hebben die vrouw waarom roepen en ze had het telefoonnummer kregen. En toen mocht ze bij ons op kantoor, mocht ze haar zoon bellen en die zit in Duitsland. Dus dat wie een door tissues, een telefoon en een glaasje water en we hebben haar een kwartier bellen laten. Ja. En dan? Nou, dan is ze gelukkig als in. Maar komt die zoon en die mem dan ook bij elkaar? Nou, wij zorgen ervoor dat ze weer contact hebben. Dat is ook uw werk. Wij zorgen voor contactherstel. En het contact onderhouden moeten ze dus uiteindelijk zelf wel. Maar dan krijgen ze dus van u inderdaad het adres en het telefoonnummer. En dan kunnen ze zelf verder werken aan het contact. Ja, wat betekent dat voor jou dan? Ja, dat zijn kiepenvelmomenten voor u. Ja. Dan viel ze de Dirk Bolt van de Rode Kruis. Niet net, maar daar doet het wel voor. Ja, absoluut. Ja, mooi. Ja. Nou ja, ik hoop dat je hem genoeg te dwang krijgt, maar dat je hem goed je werk dwang kennen, want dat is toch wel vaak een probleem. Ja. Nou, en vrijwillig, hè? Het is vrijwilligerswerk. Ja, dat is hartstikke mooi. Bedankt voor die verhaal. Succes en alles. Dat deelt ik voor je. Mooie dag nog, Joen, of verder. En bedankt voor je verhaal. Ja, dit weekend van nou. Ik wens je nog een hele mooie Joen verder. Morning, Bient. Mediaman Wietse Visser. Wat voel hem al hierop daar, Roenemanne? Hier denk ik zeggen, het gaat om huiten.